De samenleving verdient educatie om de financiële wereld beter te gaan begrijpen. Dit zei Rika Bisumbar, voorzitter van de Vereniging Surinaams Bedrijfsleven, VSB, zaterdag bij de opening van de financiële educatie minibeurs in het gebouw van UNASAT aan de Hindilaan. Bisumbar ziet in financiële educatie en inclusie grote pijlers in het transformatieproces van economische groei. De educatie en de ondernemerschap zijn dus de stuwende krachten achter de vooruitgang en de ontwikkeling. En we erkennen de waarde die het schept voor onze economie en de samenleving als geheel. Als bedrijfslevenorganisatie geloven we dat een bloeiende Suriname kan ontstaan als een bloeiende particuliere sector daar ook achter staat, samen met alle partijen. De financiële educatie is dus daar dan van essentieel belang, omdat dat ons zal helpen om die reis te maken naar de economische groei en de welvaart die we met z'n allen beogen. De visie van de VSB is om de samenleving te helpen transformeren. Zo kan er volgens Bisumbar snel economische groei en welvaart gerealiseerd worden. De voorzitter van de Surinaamse Bankiersvereniging, René van Rooij, benadrukte eveneens het belang van financiële educatie voor de toekomst. Het geeft iedere burger de bouwstenen voor een goed begrip van de dagelijkse geldzaken. Het is het fundament voor weloverwogen besluiten en weloverwogen financiële keuzes die belangrijk zijn voor de toekomst. Een belangrijke eerste stap daarbij is het leren van de waarde van geld. En ik zeg dat ook omdat geld een heel abstract begrip is. Geld bestaat bij het vertrouwen van de mensen die ermee om moeten gaan. Van Rooij wijst erop dat gebrek aan kennis over de waarde van geld makkelijk tot verkeerde keuzen kan leiden. Hierdoor verdwijnt het geld gemakkelijk, dit meent de voorzitter van de Bankiersvereniging.